Eerstenrijkse bouwboeren die binnen dwaande mei een uniek project. Ik zei het correct al, toch haar een wiezen van Borken leveren ze namelijk een flinke bijdrage aan de oplossing van het CO2-probleem in de lucht. Tegelijk verbeteren ze ook nog de kwaliteit van de boeien. Genoeg redenen voor de provincie om mij een delegatie van Frieske boeren naar Eerstenrijk te reizigen om daar inspiratie op te doen. Meer dan 10 jaar zetten een groep enthousiastelingen met zorg voor het milieu en om erosie vat te komen in de regio Keindorf uiteindelijk bij een experiment. Ze beplantje de groen het hele jaar rond. En om de groen zonder te matchen wordt hij net meer omploegen en bestruid met kunstmest. In plakje hiervan wordt er compost opgebracht. De planten nemen de CO2 op en met hulp van de vruchtbare compost verhoort de geerstelling van de groen. De humuslaag, die het zo warmer wordt, is volle beter in staat om watervast te houden. Dat voorkomt de erosie. En tegelijk neemt de vruchtbrens stadig gewoon ta. Maar als dat principe als dat terug hast, dan zit ik zien dat je meer warms krijgt. En als je meer warms krijgt, krijg je meer waterberging. En koolstof is ook waterberging in de groen. En het is ook zo mooi, er zijn nou mensen van het wetenschap mee. En die zorgen dat ook. Meer vocht in de grond, minder uitdroging. Maar meer vocht in de grond betekent ook minder snelle opwarming. En dat is natuurlijk in het kader van klimaatverandering ook een heel belangrijk aspect. Waar we ook als waterschap met een stuk bewustwording ons steentje aan kunnen bijdragen. Het lijkt het heel geschikt om deze techniek ook in Friesland uit te rollen. Maar zo makkelijk is dat net. Er binnen vragen. Is dat vertaalbaar naar de Friese klei met een intensief bouwplan? Hier is de situatie heel andere. Gemengde bedrijven, protgraan, bargen en de stront wordt meteen weer op land gebracht. Zien dat is bij ons natuurlijk wel heel anders. Toch zocht de provincie duidelijk toekomst voor deze techniek. Deputaire Michiel Schrier ondertekende in Eerstenrijk een geerwerkingsovereenkomst. We zijn hier met een aantal boeren, wetenschappers en van allerlei type mensen. En er worden hele kritische vragen gesteld. En er wordt ook wel de vraag gesteld van wat kunnen we hiermee in Friesland? Ik denk dat we zo snel mogelijk als we in Friesland weer terug zijn, dat we daarnaar moeten kijken. Voor de Eerstenrijkers is de overeenkomst met Friesland een boppenslag. Für uns ist das ein Meilenstein im Humusprojekt, weil das zum ersten Mal jetzt international wird. Und es ist oft so, dass man als Prophet im eigenen Land nicht wirklich wahrgenommen wird. Wenn das Projekt aber jetzt plötzlich nach außen geht, ist das auch ein Signal für die heimischen Bauern, sich mit dem Thema vielleicht mehr und mehr zu beschäftigen. Aan tafel Kees Meijlers van de provincie Friesland en ook onjager van de circulaire landbouw in Friesland. En dan ook nog initiatiefnemer van de reis naar Eerstenrijk. En collega Gerrit de Boer, nou ik zei het al, dan mocht de stek mij reizigen. Maar we beginnen met jou Meijlers. Hier je ooit van Keindorf jet voordat je überhaupt van dit project jet hier? Nee, Keindorf dat was bij mij niet bekend. Maar hoe ben je er dan achter gekomen dat dit project er weer? Nou, ik heb een jaar geleden ongeveer een artikel gelezen in, ik meen, De Nieuwe Oogst. En daar werd dit uitgelegd dat de titel was boeren kunnen geld verdienen aan CO2-vastlegging. En dat vond ik wel interessant. Dus ik ben daar eens naar op zoek gegaan. En ik ben in contact met de initiatiefnemers in Oostenrijk getreden. En dat was een ontzettend enthousiast telefoongesprek. Dus ik denk, daar wil ik heen. Dus ik ben afgelopen mei ben ik daar met een collega naartoe gereisd. En helemaal enthousiast teruggekomen. Dat was echt fantastisch. Maar waarom zijn enthousiast? Want ik neem aan dat enthousiasme echt naar Friesland gaat. Zeg maar van, oh, je kent wie wat mij. Waarom? Nou, ik vind het vooral een heel simpel concept. Het is makkelijk uit te leggen. Je hoeft er niet een heel dik rapport voor door te lezen om te snappen waar het hier over gaat. Want dat gaat echt over een nieuwe, nou ja, eigenlijk een ouderwetse manier van boeren. Waarbij goed voor de grond wordt gezorgd. En ja, dat is voor de boeren natuurlijk op zich, dat is een redelijk kleine doelgroep. Maar zij hebben in Keindorf begrepen dat er ook een klimaateffect aan vastzit. En dat was bij mij het kwartje dat geval is dat ik dacht van ja, dit is ook voor Friesland misschien wel heel interessant. Ja, nou zijn je dat artikel dat Geerderoer dat boeren ermij vertien kennen. Ja, Gerrit, doe weer ster. Hoe dan? Nou, dat is eigenlijk een heel eenvoudig concept. Want als je als landbouwer je groen verbetert, dat het uiteindelijk goed is voor je bedrijf, kunnen zij gewoon rechtstreeks yield verzien door de uitjouw van certificaten. Want omdat zij meer gewassen bouwen op hun plaats en de groen dus langer zwart houden, kunnen ze dan meer CO2 opnemen. Die extra CO2 die zij opnemen, die wordt metten. En die meisen dan ik verkeerpje aan bedrijven die CO2 compenseren moeten. Want zo'n regeling bestaat er in Europa. Nou, en dan kunnen ze dus die certificaten verkeerpen. En dan kunnen ze gewoon yield vervangen. In dit geval gaat het om €30 per boer.
Maar nu hebben we in die reportage ook dat er Friese boeren binnen die zeggen... ja, maar ja, wie bent toch heel oors in Friesland, we gaan oor op waaien. Hoe zit dat? Ja, ik wil even trouwens corrigeren, ik zei 30 euro per boer, het is 30 euro per certificaat, dat nog even. Ja, maar ton CO2. Ja, maar het is hier natuurlijk wel degelijk oors. Daar is het zeker een punt. Want de groen is hier oors. We binnen daar op rotsachtige groen. Hier is het klaaien, vinden, is dat is heel verschillend. Maar ook bijvoorbeeld hele simpele vragen die je stellen kennen. Ik jerde van een boer en die zei van, wij hebben 2% organische stof bij u in de groen. Het is zo dat als je dit programma uitrollt, met compost die je op de groen uitstraaien en dan de humusverbetering van de bovenlaag, dat je dan hier na 3 jaar 4% organische stof. Alleen dan krijg je die rappelsbruine plakken en poekeltjes en bultjes. En dan zei de aannemer, maar zulke rappels wil ik net ha. Nou, zo'n probleem moet dan bijvoorbeeld opgelost worden. Ja, maar dan hebben we door die twijfels. Is het dan wel zo'n goed idee van Friesland? Ja, zeker is het een goed idee. Want natuurlijk is boeren, dat is maatwerk. Wat net ook al ter sprake kwam van bepaalde gewassen die zullen misschien reageren op hogere organische stofgehaltes. Maar dat wil niet zeggen dat dat voor alle gewassen geldt. Dus elk gewas heeft zijn eigen kenmerken. Elk boerenbedrijf heeft zijn eigen mogelijkheden. Maar er is een scala aan maatregelen dat je kunt nemen om het organische stofgehalte in je bodem te verhogen. Dat hoeft niet alleen met compost. Je kunt ook met percussie, met andere maatregelen kun je, andere bodemverbeteraars, kun je het organische stofgehalte verhogen. En dat is vanuit klimaatoogpunt gewoon een heel interessante optie. Ja, want wat gebeurt er dan in die bijen? Door het organische stofgehalte te verhogen komt er koolstof. En die koolstof die komt uit de atmosfeer. Want dat is eigenlijk door fotosynthese vastgelegd in plantenmateriaal. De ouderwetse biologie lezen. Ouderwetse biologie. Ja. En dan wordt de groen vruchtbaarder. Dan krijg je dus bacteriënleven, dan krijg je wierms in de groen, dan krijg je meer wortelgroei. En daardoor wordt de groen weggezoomd. En is dat echt de reden waarom het zo wichtig is dat het hier komt, of binnen nog meer? Nou, het klimaateffect is natuurlijk een plus. En de discussie is natuurlijk volop gaande in Nederland. En wij moeten echt stevig aan de bak om iets aan het klimaat te doen. In de landbouw die heeft een enorme goede troef in handen. Een belangrijke troef om voor het klimaat echt iets goeds te doen. Dus de boeren kunnen op deze manier, als ze de kans ook pakken en dit ook zouden willen, want dat moeten we natuurlijk nog wel gaan organiseren, dan hebben ze echt een ontzettend belangrijke troef in handen om iets voor het klimaat te doen. En het is wel een echte dubbelslag, hè? Want door dan klimaat, door de CO2-opname, maar tegelijkertijd, omdat de groen zoener wordt, hebben ik weer toekomst. Nou, we krijgen de groen zakkert, maar de groen wordt ik helemaal vereerd met toch de wijze wat wij op dit moment landbouwbedrijven starig om putten we de groen uit. Als we zo teruggaan, dan houdt het uiteindelijk op. Dus die groen mat we weer om naar zo'n bovenlaag. Er zijn genoeg voordelen, maar had dit een kans? Komt dit er terug? Ja, het zal zeker. Er is nu al een plan om met een aantal pilots in Nederland te beginnen. Dus dat komt eraan. Dat word ik vanuit de oerhiet wordt dat ik steunt. En hier in Friesland woos er ik maar verder. Maar goed, daar weet Kees waarschijnlijk wel het meeste van hoe dat nou verder uitrollen worden moet. Ja, want dat plan dat wordt in elk geval in de harmonie snij presenteerd. Ja. Of maandje mag ik zeggen. Kun je heel kort zeggen hoe het daarna verder gaat? Ja, we gaan met deze club die gegaan is, 17 mensen uit een brede selectie uit de sector, gaan we weer bij elkaar komen. En dan wil ik iedereen pitchen van vanuit jouw oogpunt, wat heb jij daarvan opgestoken? Dat is een belangrijke informatie uit de eerste hand. En dan kunnen we daarna met elkaar gaan bespreken van hoe gaan we dit nu verder organiseren. Want het moet wel georganiseerd worden, anders gaat het weer weg. Ja, nou, wie wacht zit al? Ja, het komt erbij, maar het gaat net weer voort, denk ik. Nee.